Hallo en welkom bij de speluitleg van Deep Rock Galactic. In Deep Rock Galactic gaan onze futuristische dwergen, meteorieten en verafgelegen grotten verkennen om die kostbaarheden te ontmijnen, maar moeten we natuurlijk vechten tegen de verschillende monsters en hopen om onze missie tot een goed einde te brengen. Om het spel te starten moeten we eerst en vooral een missie selecteren. We hebben het bord nu zo klaargezet dat we de eerste missie zouden kunnen spelen. Sowieso ga je voor elk spel het mainboard, het speelbord in het midden van de tafel moeten plaatsen. Dan hebben we nog een event deck, een swarm deck, een rock and stone deck en een supply pot deck dat we allemaal moeten schudden en die plaatsen we dan op de velden waar deze moeten staan. We zien dat deze icoontjes mooi overeenkomen. Als we de deluxe versie hebben, hebben we ook nog deze mule en deze komt dan hier te staan. Dan hebben we ook nog een throwables deck, of zeer simpelweg granaten. Normaal gezien moeten we dit naast het bord plaatsen, maar aangezien ik krap zit van plaats, heb ik deze op het mainboard gelegd. Deze worden ook gewoonweg geschud. Dan hebben we ook nog een deck met secundaire wapens en een hele hoop tokens, maar hoe we die moeten gebruiken en klaarzetten, daar kom ik zo dadelijk toe. Wanneer we een missie opzetten, nemen we natuurlijk ook gewoon de layout over. Zien we hier ons objectief en zien we hier Mission Specific Event. Sommige kaarten zullen zeggen dat we een Mission Specific Event moeten uitvoeren en dat is dan de tekst die hieronder staat. Wanneer we een missie hebben geselecteerd, moeten we ook de moeilijkheidsgraad kiezen. Dat doen we door deze zwarte kubus hier te plaatsen op het hazard track. 1 is zeer gemakkelijk en dit stijgt tot 5. Je ziet hier in het derde vakje 3 tot 5. En als we hem hierop plaatsen, dan moeten we enkele aanpassingen doen bij de setup. Als we kiezen voor moeilijkheidsgraad 4 of 5, dan moet er nog een grunt bij de verschillende uithangen. En bij hazard level 5 zullen deze grunts ook nog aanvallen onder specifieke omstandigheden. Er zijn verschillende soorten missies. Zo heb je bijvoorbeeld de mijnexpeditie, waar we gewoon Morkite gaan ontginnen. We hebben Egg Hunt, waarbij we de alien eieren gaan vinden. De drone retrieval is gewoon de drone gaan halen. Escort duty, dus de drilldozer beschermen en naar de uitgang begeleiden. En elimination, waarbij we een krachtige vijand gaan vinden en doden. Zoals je ziet bij de missie-setup van de eerste missie, hebben we deze 5 fiches nodig. Dit zijn lootbugs en apocablooms en deze plaatsen we dan met het vraagteken naar boven. En deze plaatsen we dan willekeurig op de velden waar we zo een lichtje zien. Dus ziezo. Tijdens de vele missies in het missieboek zijn er verschillende voorwerpen die je kan vinden. Al deze voorwerpen staan vermeld in het regelboek en ook de verschillende effecten. We wijzen er wel op als er het icoontje bij staat waarbij er een houweel is, dat we daarvoor nog een extra actie moeten uitvoeren, maar daarover zo dadelijk meer. We zien tijdens de missiesetup ook welke mineralen we allemaal kunnen ontginnen. Dus we nemen die mineralen, we stoppen die in het zakje en deze plaatsen we dan op de verschillende plekken waar deze afgebeeld staan. Dus deze worden op de specifieke locaties geplaatst. Dus hier eentje, enzovoort enzovoort. En dan is het tijd om onze dwergen uit te rusten. Zoals je ziet hebben zij allemaal al één primary weapon, maar als je met een andere wil spelen, dan voorziet het spel nog enkele alternatieven per klasse. Iedere speler kiest ook een secondary weapon. We plaatsen dit met de groene zijde naar boven, dus met de rode of overklokte zijde naar beneden. Elke dwerg ontvangt ook 5 munitietokens voor zijn primary weapon en 3 voor zijn secondary weapon. Daarnaast ontvangt elke dwerg ook 5 levenspunten. Iedere speler ontvangt ook nog 1 throwable en 1 rock and stone kaart. Hierbij ook opgelet, want sommige van die granaten hebben extra tokens nodig.
Daarna plaatsen we onze dwergenvrienden hier op onze startlocatie. Ziezo. En elke klasse krijgt ook nog specifieke tokens. De engineer die krijgt een turret en enkele platformtokens. Even de turret tonen, dat is deze mini. De scout die krijgt 2 van deze flare tokens. De gunner die krijgt een schild token en 3 zipline tokens. En onze driller die krijgt 6 vuurvisjes. En dan zijn we klaar om het spelletje te starten. Tijdens de beurt van een speler mag een speler 3 acties uitvoeren. Wanneer de 3 acties gedaan zijn, wordt er een kaart getrokken van het eventdeck en voeren we dit uit in functie van de speler. Vooraleer ik overga tot het uitleggen welke soort acties we allemaal kunnen uitvoeren, kijken we hier even naar de kaart. Alle zwarte gebieden hier stellen eigenlijk muren voor. Dat is vrij belangrijk, want als dwerg kan je makkelijk een weg banen doorheen verschillende muren. Deze 2 velden, even zo tonen, stellen ravijnen voor of putten waar de dwergen andere manieren moeten vinden om over te geraken of om te omzeilen. Een eerste actie is, zoals je misschien al kan raden, gewoonweg bewegen. Een dwerg mag tot 3 hexagonalen ver bewegen. En wanneer hij aangrenzend aan een pick-up token komt, dus zoals hier, dan mag dat worden omgedraaid. De dwerg mag in dit geval daar gewoon ook doorbewegen, dus op deze manier. Als er iets wordt opgeraapt of er wordt iets ontgonnen, dan komt dit in de gezamenlijke pot terecht. We moeten erop letten dat onze dwerg niet door gesteenten kan stappen, niet door vijanden kan stappen, niet gewoonweg door afgronden kan stappen, ook gewoonweg niet door muren kan stappen. Wat kan de dwerg dan wel? Wel, die kan door zijn eigen ploegmaats wandelen. Dus bijvoorbeeld als deze dwerg hier zou stoppen, dan mag deze 1, 2, 3 hier naartoe bewegen. Ik ga nu even deze vriend weer terugplaatsen. Deze heeft dan al 1 actie gedaan. En bijvoorbeeld als tweede actie beweegt hij naar hier en naar hier, zodat hij in de buurt komt van de creaturen, maar ook tegen een rots. Een tweede actie die je kan uitvoeren is aanvallen. En daarvoor moeten we kijken naar de statistieken van onze verschillende primary of secondary wapens. We zien op elk wapen een R-waarde staan. Ik verwijs nu naar onze blauw, dat onze vriend hier onze scout is. En R6, dat betekent dat het creatuur dat we gaan aanvallen in range 6 moet staan. Je ziet ook het aantal dobbelstenen die je bij elke soort aanval kan maken. Onze primary weapons hebben 2 soorten aanvallen, de secondary weapons hebben 1 soort aanval. We zien ook bij de verschillende wapens dat we moeten gebruik maken van de verschillende soorten dobbelstenen. In dit voorbeeld zal onze scout een regular shot uitvoeren, hier op deze grunt. Dus we rollen met de dobbelsteen. Het is een mis, onze grunt is er niet aan. Dus welke uitkomst hebben we nog? 1 wound of 2 wounds. De 3 acties zijn nu gedaan, dus dan is het tijd voor een eventkaart. Dus increase swarm threat by 1. Ziezo. If this didn't trigger a swarm, place an exploder at the exit closest to a dwarf. Dat is dus hier. Even de mini toch nog eens tonen. Dat is dus hier. Ik wil er ook op wijzen dat per type vijand we verschillende kaarten hebben die de eigenschappen van deze vijanden tonen. We zien bovenaan de hitpoints, dus zoveel leven hebben ze. De R wil zeggen de range. M wil zeggen movement, dus hoeveel vakjes zij kunnen bewegen. Met welke dobbelsteen zij rollen. En eventueel hier onderaan de exploder, die is immuun voor 1 rode dobbelsteen. Dat betekent als je dan bijvoorbeeld met 3 rode dobbelstenen zou rollen, dat er 1 hit eigenlijk genegeerd wordt. Meer over de verschillende vijanden kan je vinden achteraan het regelboek. Laten we ook niet vergeten, aangezien onze blauwe vriend geschoten heeft, het was wel een mis, maar we verliezen toch een ammo token.
En dan is het tijd voor de volgende speler. Laten we veronderstellen dat dat de gunner is, dus die zal bewegen. 1, 2, 3. Actie 1. Dus we bepalen de range met ons geweer, range 5. Alle creaturen die zijn mooi in de range. En ze zijn ook in line of sight, want ik kan van elke plek van mijn hexagonaal elke andere hexagonaal van het doelwit verbinden. Als dat niet het geval is, als die stuit op een andere creatuur, een rots of een andere dwerg, dan stopt line of sight en dan is dat eigenlijk je range. Onze gunner die mag schieten met 3 groene dobbelstenen. Ziezo. En we doen ook een ammo token eruit. Onze dobbelstenen, in dit geval, moeten we zo toekennen dat ze allen aangrenzend zijn. Dus dat betekent, als ik 1 groot doelwit zou hebben, dat ik ook slechts 1 keer een hit zou kunnen toewijzen. Als we bijvoorbeeld een dobbelsteen hebben zonder waarde, dan moeten we deze nog altijd op deze manier toekennen. Ook als er hier geen vijand zou staan, moeten we deze op een bepaalde manier toekennen, zodat onze dobbelstenen eigenlijk aansluitend zijn, of waarop we geschoten hebben dat dit aansluitende gebieden zijn. Maar we hadden dus 3 hits gegooid, dus onze vijanden en onze dobbelstenen zullen wij uit het veld verwijderen. Ondertussen met onze move is ook dit token zichtbaar. Een dwerg zou een dwerg niet zijn als hij geen houweel zou bij hebben. En al onze 4 vrienden hebben sowieso een houweel bij. We kunnen dat houweel gebruiken door te rollen met de witte dobbelsteen. En onze gunner, onze groene vriend, die staat toevallig naast enkele gebieden waar wij ons houweel kunnen bij gebruiken. Hij staat hier bijvoorbeeld naast deze lootbug. Je kan zien aan de fiche, want er staat een houweel-icoontje bij, dat we daarvoor een succes moeten rollen met de witte dobbelsteen. En in dit geval mag ik de lootbug van het speelbord doen en krijg ik daar enkele beloningen voor. Ik krijg voor deze lootbug sowieso 1 goud. Dat plaats ik dan bij de algemene pot. En dan mag ik deze dobbelsteen rollen. Ik heb nu niets, maar wat kan ik er mee winnen? Ik kan er ofwel nog een goud, ofwel een nitra mee winnen. Nitra, dat zijn de rode edelstenen en die kunnen eigenlijk goud vervangen. Wanneer we verder in het spel zouden zijn, zo bijvoorbeeld deze dwerg zich hier kunnen bevinden, en die gaat dan met een houweel ervoor zorgen dat we een stuk in de muur kappen, en die kiest er dan bijvoorbeeld voor om dit mineraal te krijgen. Dit mineraal komt dan in de algemene pot terecht, en er wordt een fiche geplaatst met 1 heks om te tonen, ja, daar is al eens gegraven, we kunnen daar dan ook door. En op die manier kan je zelfs tunnels bouwen om andere gebieden te bereiken. Mocht deze dwerg zich nu hier bevinden, dan kan hij ook gewoon graven met dat houweel en kan hij ervoor kiezen om een doorgang te maken tussen deze 2 gebieden. Wat kan hij nog doen met dat houweel? Wel, als hij naast een vijand staat, kan hij ook deze dobbelsteen gooien en met zijn houweel hakken op de vijand. Een grote uitzondering met de gewone wapens is als je 2 houweeltjes hebt, dat je deze wel mag toewijzen aan dezelfde vijand. Dus met dat houweel kan je eigenlijk steeds 2 hits doen, of als het tegen zit, geen enkele hit. Deze stalagmieten kunnen ook serieus in de weg staan en die kunnen we dan ook wegwerpen met 1 worp. In het geval dat ik hier nu sta en ik gooi 2 houwelen, kan ik deze toewijzen aan deze lootbug en ook aan deze stalagmiet die dan weggaat. Als ik eentje van een bord neem, dan rol ik weer met deze dobbelsteen om hopelijk een mineraal te krijgen. Wat niet het geval is en mijn worpen, die gaan niet zo goed vandaag. Een andere actie is het gooien van onze granaat. En elke granaat die werkt eigenlijk verschillend. Dus daarvoor moet je de tekst lezen of kijk je in het regelboek op de pagina die daarvoor bestemd is. Een andere actie is het overklokken van je secondary weapon. Je neemt dan de kaart en je draait deze om naar de andere zijde. Ziezo. En daarvoor moet je 1 goud spenderen.
Dit goud neem je van de gezamenlijke pot en we zien dat nu ook de bovenste twee slots eigenlijk ontgrendeld zijn om secondary ammo vast te houden, als ook met de upgrade die vermeld staat op het wapen zelf. Tijdens het avontuur zul je voorraden aanzienlijk slinken en dan is het eigenlijk nodig om een resupply te doen. Dan zal de droppot ergens neerdalen. Daarvoor moeten we wel 3 nitra geven, of 3 goud, of een combinatie van beide, want goud kan nitra vervangen. Als onze droppot er staat, trekken we een kaart van dit dek en dat toont ons wat er eigenlijk in de droppot zit. En elke dwerg die dan naast onze droppot staat, die mag 1 actie spenderen om zoveel materialen eruit te nemen als hij of zij wil. Zoals je ziet, in dit geval is het ammo voor je primary weapon, ammo voor je secondary weapon en ook een levenspunt. Een andere actie is het uitwisselen van supplies. 2 dwergen die moeten dan naast elkaar staan en die mogen dan alles uitwisselen eigenlijk, behalve hun leven en hun primary weapon of hun secondary weapon. Doorheen het spel in deze missie niet zal je ook soms upgrades krijgen. Upgrades die niet aan een wapen vasthangen, die mogen ook uitgewisseld worden. Een andere soort actie is het assisteren van een andere dwerg of om het weer tot bewustzijn maken van een dwerg. Dwergen die geraken soms op hun rug terecht omdat ze stunt zijn of unconscious, dus het bewustzijn verloren. Als ze stunt zijn, geraken ze wel nog zelfrecht, maar dat kost hen 2 acties, terwijl dit slechts 1 actie zou kosten voor deze dwerg. En als ze het bewustzijn verloren hebben, dan kunnen we ze weer wakker maken. Dit is ook slechts 1 actie voor ons. Onze dwerg die komt dan weer wakker te staan en die ontvangt 1 levenspunt. Een dwerg verliest het bewustzijn wanneer zijn 5 levenspunten weg zouden zijn. En de laatste actie, die eigenlijk gratis is het spelen van een Rock and Stone kaart. Die kaart mag je dan spelen en telt dan niet mee als een van de 3 potentiële acties. Ook even vermelden dat wanneer alle dwergen hier van het startplatform zijn, dit platform wordt omgedraaid, zodat we de begane grond zien. Al onze dwergen komen ook nog met extra tokens en ook extra vaardigheden die allemaal hier staan vermeld. Deze worden ook uitvoerig vermeld in het regelboek en ik zal deze samen met jou even overlopen. Bijvoorbeeld onze driller. Ignore any resistance against een houweel. Dus als een vijand daar een resistance zou tegen hebben, wordt dat zelfs geignored als onze driller zou aanvallen. Onze driller die kan ook gewoonweg recht doorlopen in muren en stalagmieten en maakt deze gewoonweg kapot. We zien dan ook onze vuurtokens en dit zien we dan ook terugkeren bij onze primary weapon in de onderste lijn. Dus we kunnen eigenlijk gebieden in brand steken. Onze gunner die kan ziplines plaatsen om gemakkelijker over afgronden te bewegen. Hij kan ook geen actie spenderen om een schild te geven aan een veld waar die op of naast staat. Onze scout die kan de flare tokens gebruiken om doelwitten beter te belichten. Hierdoor mogen andere dwergen rerolls uitvoeren wanneer ze aanvallen. Die mag ook na zijn move-actie een gratis ranged action uitvoeren en die kan ook over creaturen of over putten heen springen. Dan hebben we ook nog onze engineer, die kan een sentry gun plaatsen of die kan met zijn platform gun platformen plaatsen, zodat we gemakkelijk over die verschillende afgronden kunnen wandelen. Dus om even samen te vatten, elke dwerg die zal tot 3 acties mogen uitvoeren. Dan wordt er steeds een eventkaart getrokken en dan gaan we weer verder met de volgende dwerg. Er is wel nog een situatie en die zal zich waarschijnlijk meermaals voordoen. Wanneer onze threat track zich hier zal bevinden, dan moeten we een van deze kaarten nemen. En in dit geval bijvoorbeeld de Warden is hier
Place one warden and 10 one-web spitter at exit 1. Place one grunt at all other exits. En dan activate all creatures. Dus dat betekent dat alle creaturen zullen bewegen. Er worden nieuwe vijanden op het bord gezet. En om het gewoon maar te zeggen zoals het is, wanneer we een kaart trekken van deze stapel, ja, dat voorspelt niet veel goeds. Wanneer alle creaturen geactiveerd worden, en ik neem gewoon een voorbeeld van 3 creaturen, dan moeten we kijken naar het getalletje rechtsbovenaan. Hetgene met het laagste getalletje zal eerst activeren, daarna de volgende en we eindigen met het creatuur dat op het bord staat met het hoogste getalletje rechtsbovenaan. Wat kunnen we daarop zien? Nogmaals, de levenspunten, de range, de movement points, met welke en hoeveel dobbelstenen zij zullen rollen en de eventuele resistance. Op deze zwarte dobbelstenen is er ook een uitroepteken en dat staat ook allemaal vermeld, zowel op de kaart als in het regelboek. En wanneer stopt nu het spel? Wel, wanneer alle objectieven vervuld zijn, dus wanneer in dit geval alle gesteenten ontgonnen zijn, komt eigenlijk dit platform weer tevoorschijn op dezelfde locatie. En de dwergen, ja, die moeten daar dan naartoe bewegen. Het maakt dan op zich niet uit of de blauwe dwerg hier staat of de groene hier. Dat mag allemaal door elkaar. Het spel verlies je wanneer alle dwergen het bewustzijn zouden verliezen of verloren zijn. Als onze tredmarker volledig op het laatste vakje zit en we moeten dit nog eenmaal vooruit bewegen en er is nog niemand in de droppot, dan verliezen we het spel ook. En wanneer een dwerg in de droppot zou zijn en we hebben hetzelfde geval, dan hebben we een bescheiden overwinning gehaald. Maar het is dus uiteindelijk wel de bedoeling dat alle 4 dwergen ook hier in de droppot terechtkomen na het behalen van de verschillende objectieven. Ziezo, dit was onze speluitleg van Deep Rock Galactic. Als je deze soort content graag bekijkt, vergeet dan niet om een likeje achter te laten of om je te abonneren op ons kanaal. Lees ook zeker onze geschreven review op spellendreef.be. Bedankt om te kijken.